insteken, omslaan, terugheljen en oorglitje litten. Voor Ik Ben Benijd is uw panel alle dagen op zoek naar cultuur in Friesland. Joet binnen Hans en Gerard op een paard. Tja, de evolutie van broodje. 1500. Verdient het ook al. Ik zit een overland Wil je dat vermakken je? Mooie zakjes. Ja, het is wel een kunst, hè? Het is heel fijn, hè? Zie je? Dat mag ik ook. Nou, dat is het net bescheren. Oh shit, dit is een hazen. Ah, Sweaterpants. Een broek gemaakt van een trui. Deze broek is wakker van een originele Noorse trui. wat betekent ze dan? Dit zou je waarom te vinden in films of zo zeker. Dit is van de Hunger Games. Ja. Dat vind ik wel opvallend. Het is een mannenbrod wie een letter vrouwenhobby. Nou, goeiemiddag. Wat doen jij meer? Kan jullie ook even een stukje meebreien? Nou, dat is wel dat- werk. We beginnen gewoon maar met 3 steken. Zo, Zullen we meer? omslaan. En dan moet je hem er doorheen halen. Ja. Ja, dat komt me bekend voor. Dit komt je bekend voor. Nou, je kan een patroontje meenemen. Ja, nou, ik... Je denkt bij broodjes gauw gewoon de authentieke, albollige broodjes, zeg maar. En er is dan wel meer van te maken. Zit het lekker? Ah, schitterend. Heerlijk. Hè. Toen je het weg met even een bruine trui, keepje met. Ja, ik denk het net, maar... Ik vind het hartstikke leuk. Ik ga maar verder, ik zie je later. Nou, goed hè.